hier met leergouwen, o mijn ziel das rijke stof. Zal zolang ik lief mijn psalmen, vrolijk toe mij aan zijn lof. En om wat zij gunst mij biedt, altijd groot maken mijn lied. Zalig hij wat in die lieve, zonder hulp en zonder raad. Als om alles wil begeven, vlucht tot God zijn doel verlaat. En ook in die zwartste nacht, om die hier alleen blijft wacht. Dus hier God der leermachten, trouwe bondsgod van wel eer. God van borden de geslachten, tot de eeuwigheid die eer. Zie ons zing die God der eer.